Bij waterleidingbedrijf Vitens hebben ze de afgelopen jaren duidelijk vernaam dat het groenwater ook bij Noordburgum zoeter wordt. Vroeger, in de 70 en 80 jaren, is er een hele grote groenwater wonen in Noordburgum, met 2 puttenvielen. Dat weer te volle. Vroeger hadden we net zo volle kennis van het systeem nog. Dat systeem is nu volle duidelijker. Op basis daarvan, vroeger hadden we 24 miljoen kuub op ierbasis wat we wonnen. Nu is dat nog maar zo'n. En met deze techniek denken we dat we weer op 1 miljoen kuub uitkomen kunnen. Dankzij een nijtype waterput, de Fresh Keeper, is waterwinning op dit plak dochs weer mogelijk. Deze toekenput skiert het zwierte water van het zoute water. Het zoute water wordt weer ompompt naar de ondergrond. Deze put levert 20 kuub per uur. En daar krijgt ongeveer alle mensen, of de helft van de mensen van de gemeente Tietjekster deel van drinkwater mee efficiënt. Dit is wel een hele mooie innovatie. Hier had Vitens Touw wat mij bereikt. Het is echt een hele mooie techniek die we in dit gebied heel goed broeken kennen. Ja, dus daar ben ik een beetje trots op. En op dit moment wordt er ook heel veel gemeten aan de situatie. Vroeger lieten we alles maar op ons afkomen. Op dit moment wordt er ook veel meer gemeten. Waardoor we ook veel beter weten hoe de situatie hier in de ondergrond is. Steun wordt de bevolking informeren over de situatie van ons groenwater op een openbare collegemedje in Ljouwert. Die medje is ook bedoeld voor provinciale steden, want die moeten hier letter dit hier besluiten nemen. Het grondwater wat hier in Friesland gebruikt wordt, daar zijn we ook zelf voor verantwoordelijk voor dat er niet te veel stoffen in komen. Dus wij kunnen ook zuinig zijn met mest in je tuintje, met bestrijdingsmiddelen op je stoep. Daar kunnen wij ook zelf voor zorgen dat het langer bruikbaar blijft. En daar hebben de toekomstige generaties alleen maar baat bij.